Dodenherdenking en bevrijdingsdag verliepen heel anders dan we gewend zijn. En ziekenhuizen starten de reguliere zorg weer op. Maar er gebeurde meer deze week. Een overzicht van dag tot dag. Bloemen en kransen bij een lokaal monument. Het blazen van de taptoe. 2 minuten stilte en het zingen van het Wilhelmus. Het kon tijdens de dodenherdenking allemaal. Maar wel een beetje anders dan anders. Zo werd op de markt in Goes morgens in plaats van 's avonds al een krans gelegd door burgemeester Margot Mulder en haar man. Maar zonder publiek. Normaal staat hier het hele markt vol en hebben we al een bijeenkomst in de kerk gehad. En nu om 10 uur 's ochtends. En is juist het doel om zo min mogelijk mensen hier te hebben. Ja, dat is heel apart. Ja. En in Sint-Anneland was het dit jaar de bedoeling dat de Tweede Wereldoorlog groot zou worden herdacht. Met 26 Britse gasten en familie van 3 Engelse soldaten die hier op de begraafplaats liggen. En zo'n 2000 andere belangstellenden. Maar door het coronavirus gebeurde het allemaal veel ingetogener. Arie Weiler en Niels van Oudenaarde leggen een krans namens de dorpsgemeenschap. Zij hebben een bijzondere band met de nabestaanden van de Engelse soldaten die hier begraven liggen. Op een zaterdagochtend toen ik 12 was, werd er aangebeld. Stond een Engels gezin voor de deur en die wilde water hebben voor bloemen. Voor een van de graven van de Engelse militairen die hier begraven liggen. En die mensen zijn toen weer weggegaan en die stuurden later een fotootje op. Hadden we een adres in Londen. Ik heb een briefje geschreven toen met 4 zinnen erin. Op zijn steenkool Engels. En in 2010, dan zit je bijna 40 jaar later, kreeg ik een telefoontje op mijn werk en die Engelse familie die stond hier weer. En ik wilde de geschiedenis van die 3 Engelse soldaten die hier liggen, die wilde ik boven water halen om hun te vertellen wat er was gebeurd met hun dierbaren. Met behulp van mijn tante Katrien, die is 91 jaar. Zij was hier op het dorp toen deze 3 jongens sneuvelden. Hebben wij het verhaal boven water kunnen krijgen en hebben wij de nabestaanden kunnen vertellen wat er met hun dierbaren was gebeurd, hoe zij gesneuveld waren en waar. De herdenking wordt gefilmd voor de dorpsbewoners en de Engelse families die eigenlijk bij de herdenking aanwezig zouden zijn. We hadden in gedachten een grote herdenking met onder andere bijna 30 Britse gasten. De families van deze 3 jongens, jong en oud samen, 350 basisschoolleerlingen aanwezig, alle inwoners aanwezig, de mensen uit het bejaardentehuis. Maar goed, dat kan helaas niet doorgaan. Deze herdenking is door het Nationaal Comité 4 en 5 mei geselecteerd als een van de 75 locaties in Nederland voor de actie Bloemen voor 4 mei. En daarom staan er ruim 3000 tulpen bij het monument. Het Openbaar Ministerie heeft de vervolging van nog eens 5 griepsverdachten gestaakt vanwege onvoldoende bewijs. In totaal zijn er van de 15 verdachten die in deze zaak nog 8 over. Het onderzoek naar de overval op de dagopbrengst van het muziekfestival in Grijpskerken is bijna afgerond. Een eerste zittingsdatum is echter nog niet bekend. En opluchting bij Herema in Vlissingen-Oost. Het bedrijf heeft een grote order in de wacht gesleept voor het maken van een constructie die nodig is voor de bouw van windmolens bij Taiwan. En daar zat het bedrijf wel om verlegen, want het ging lange tijd niet goed, omdat het bedrijf boorplatforms maakte waar weinig vraag meer naar was. We hebben natuurlijk na 2015 met een enorme oliedip te maken gehad. Toen zagen we echt de hoeveelheid orders stoppen. Ook hier in Vlissingen is toen hard gereorganiseerd. We zijn van 200, 250 mensen teruggegaan naar 80 mensen. En we huren nu weer wat mensen in om de werkzaamheden die we nu hebben te kunnen uitvoeren. Dat zijn allemaal hele pijnlijke dingen. Maar tot nu toe, ik kijk het dan van de positieve kant, we zijn er nog en we zijn nog steeds bezig. En er is nog steeds elke keer wel weer uitzicht op iets nieuws. En daar hou ik me dan maar aan vast. En na dodenherdenking verliep ook bevrijdingsdag anders dan andere jaren. Zonder het bevrijdingsfestival dit jaar, en dat was extra pijnlijk vanwege het jubileumjaar van 75 jaar vrijheid. Maar toch werd geprobeerd zoveel mogelijk in aangepaste vorm door te laten gaan. Ja, we hadden het ons heel anders voorgesteld. Er waren zo ontzettend veel mooie evenementen voorbereid. En tegelijkertijd, omdat we het nu anders moeten doen, hoop ik dat de mensen ook de tijd nemen om de verhalen tot zich te nemen en te lezen over wat vrijheid betekent. Dus ondanks deze omstandigheden denk ik dat we misschien extra onderstreept kunnen stilstaan bij 75 jaar vrijheid. En ook minister Sigrid Kaag voor Buitenlandse Handel stond in Vlissingen stil bij 75 jaar vrijheid in een aangepaste Van Randwijk-lezing. Daarin waarschuwde ze voor de toenemende jodenhaat en de opkomst van onder andere rechtsextremisme. Zaaiers van verdeeldheid en ontwrichters van de samenleving. Schreeuwers met een alternatief voor de democratie
Nationalisme is volgens Kaag niet de oplossing om uit de coronacrisis te komen. Je ziet in heel veel landen een poging om de rechtsstaat af te zwakken, om rechten in te perken. En daarbij hangt altijd een nationalistische zweem. En ik vind het zowel gevaarlijk, maar ook is het niet een weg om de problemen die we hebben op het gebied van klimaat, op het gebied van economisch herstel of herstart. Om die aan te pakken moet je slim samenwerken, de regels van het spel goed vaststellen en kijken hoe je welvaart kunt creëren en verdelen. Ze pleit voor een betere balans in de internationale samenwerking met minder afhankelijkheid van slechts een paar landen. De hele lezing is terug te kijken op onze website omroepzeeland.nl. Maar voor veel mensen is 5 mei dit jaar toch vooral een vrije dag waarop ze thuis blijven. In de tuin met een goed boek. Zo ook voor Tweede Wereldoorlog-kenner Hans Sakkers. Hij leest dit jaar op Bevrijdingsdag de net verschenen bosatlas van de Tweede Wereldoorlog. Het bereikt veel groter gebied dan de Tweede Wereldoorlog. De hele 20e eeuw. Vanaf de Eerste Wereldoorlog tot heden. En dat maakt juist dit een waardevol document. En de Slag om de Schelde komt in dit boek zeer goed naar voren. Volgens Sakkers is het belangrijk dat ook jongeren dit boek aanschaffen en gaan lezen. Ik denk dat dit uitermate geschikt is voor de jeugd. Want de informatieverstrekking is op gelijke wijze als bij Google. Kort en duidelijk. In plaats van een bevrijdingsfestival vieren, een boek lezen, is dat leuk? Persoonlijk gaat mijn voorkeur uit naar boeken. Dus dit is voor mij wel een bevrijdingsfestival, als ik het zo mag uitdrukken. Ja. Maar niet overal is het zo rustig. In de Vlissingse wijk Pauwenburg was het een drukte van belang. High tea voor de hele buurt en daarom was het flink aanpoten de afgelopen dagen om de 250 zakjes goed te vullen. We zijn bij 250 gestopt omdat we het niet meer kunnen bemensen. We zijn hier zo met een hele groep mensen, 10 mensen, ook 5-6 dagen bezig geweest om alles klaar te maken, in te pakken. En ik mag gelukkig 12 adressen af om ook te bezorgen. En dan weet ik gewoon dankbaarheid. Niet alleen Meulmeester, maar ook verschillende vrijwilligers, zoals deze 2 zussen, gingen langs de deuren. De gelukkigen waren, zoals voorspeld, erg dankbaar met de volle zak die ze van de burgerij in ontvangst mochten nemen. Ik vind het heel geweldig dat ze iedere keer iets voor ons doen. Dus daarom doen we er ook altijd aan mee. Nou, we zullen er een maaltijdje van maken. Dat lijkt me het beste, want anders wordt het wel erg snoepen. Zorgzaam heeft geen coronapatiënten meer in hun ziekenhuizen liggen. Vrijdag is daar voorlopig de laatste patiënt naar huis gestuurd. In het ADRZ lagen aan het eind van de week nog in totaal 7 coronapatiënten, van wie 2 op de IC. En die terugloop in het aantal opnames zorgt ervoor dat de ziekenhuizen de reguliere zorg weer op kunnen starten. Al bezorgt de 1,5 meter samenleving wel wat hoofdbrekens. Het is rustig op de speciale IC-afdelingen voor coronapatiënten. Lege kamers. Gewoon lege bedden op de corona-IC. En dat komt goed uit, want het heropstarten van de reguliere zorg is een lastige puzzel. Dat is heel lastig, omdat je in een beperkte ruimte eigenlijk weer hetzelfde wil gaan doen wat je daarvoor deed. En die ruimte is beperkt, omdat we een 1,5 meter maatschappij hebben gekregen. De wachtkamers zijn aangepast aan de nieuwe 1,5 meter regels. En daardoor bieden ze ruimte aan iets minder patiënten. We willen in principe iedere patiënt die onze zorg nodig heeft zien. Dus als het moet, ben je welkom. 50% van onze contacten willen we digitaal doen. 30% willen we van de reguliere zorg gewoon weer op de polyklinieken gaan doen. En bij het ADRZ zijn ze niet bang dat mensen niet meer naar het ziekenhuis durven te komen. Nou, wat we heel graag willen is dat we gaan zorgen dat dit ziekenhuis, als je op de polykliniek komt, dat je daar eigenlijk minder kans hebt om corona op te lopen dan buiten het ziekenhuis. En dat kunnen we doen door de mensen die ons ziekenhuis bezoeken te bellen van tevoren, heeft u klachten? En als je bij ons het ziekenhuis inkomt, dat er nog een keer een soort check is of je daarmee veilig het ziekenhuis in kan. Een verhuizing naar het verpleeghuis stelt families nu in coronatijd voor een duivels dilemma. Thuis blijven terwijl eigenlijk zorg nodig is, of verhuizen en je naasten misschien maanden niet kunnen zien. Er zijn daarom best veel mensen die het uitstellen. Dat de verhuizing naar het verpleeghuis in meerdere families wordt uitgesteld, merken ze bij de Stichting voor Regionale Zorgverlening in Middelburg. Want het gaat toch even anders in deze coronatijd.
Omdat er natuurlijk geen bezoekmogelijkheid is en het sowieso altijd heel ingrijpend is om naar een verpleeghuis te moeten verhuizen en je vertrouwde thuissituatie achter je te moeten laten. En dan is het altijd fijn als er iemand mee kan gaan om bij de verhuizing te helpen en misschien even kan blijven lunchen en dat je de dag daarna gelijk bezoek krijgt. En in deze omstandigheden is dat helaas niet mogelijk. Het is dan ook een nog moeilijkere keuze dan normaal. Vaak is het zo dat een verpleeghuisopname ook te maken heeft met het feit dat mantelzorgers overbelast zijn. En nu staan zij dus eigenlijk voor het hele lastige dilemma om een keuze te maken tussen hun eigen welbevinden, dus de overbelasting verminderen en het welbevinden van hun naasten. Dus dat zijn hele ingewikkelde afwegingen. Er staan juist nu relatief veel kamers leeg in de Zeeuwse verpleeghuizen. Dat zijn vooral kamers waar mensen tijdelijk opgevangen kunnen worden na een operatie. Omdat die operaties veelal zijn uitgesteld, zijn er ook geen herstellende patiënten. Er staan ook kamers leeg die gebruikt worden voor permanente bewoning. Wie wil verhuizen, kan dus verhuizen. Er zijn wel een groot aantal mensen die willen wachten op dat ene plekje van voorkeur. Dus dat is met name de wachtlijstproblematiek. Maar dan is het een keuze van de klant zelf om even te wachten tot er een latere plek beschikbaar komt. De wachtlijstproblematiek was er al niet en is er dus nu helemaal niet. Omdat, zoals ik al zei, er toch ook een aantal mensen zijn die ervoor kiezen om nu even niet de verhuizing door te zetten. Dus er zijn ook best wel wat lege plekken in de verpleeghuizen voor de langdurige zorg. Nieuwe bewoners krijgen voor de verhuizing vragen over gezondheidsklachten die met corona te maken kunnen hebben en worden eventueel getest. Noordzeepoort boekte de afgelopen maand iets minder overslag, oftewel aan- en afvoer van goederen, 2,3%. In verband met de coronacrisis maakt Noordzeepoort nu maandcijfers bekend. Iets wat normaal nooit gedaan wordt, maar nu kan er een beter vergelijk worden gemaakt. De haven noemt het verlies beperkt en zegt zich nog nu toe redelijk staande te kunnen houden in deze crisis. Al is onduidelijk wat de komende maanden brengen. Opluchting en teleurstelling in Zeeland nu de coronamaatregelen in fases worden versoepeld. 1 juli zouden toeristen weer volop kunnen overnachten in Zeeland. Maar dat vinden recreatieondernemers veel te laat. Want 1 juni al mogen bioscopen en horeca alweer aangepast open. En maandag 11 mei gaan contactberoepen als kappers en schoonheidsspecialisten weer aan de slag. Nu ga ik straks mensen bellen en dan kunnen we maandag helemaal los. Hey Lien, goedemorgen. Nou, je hebt het goede nieuws misschien gehoord dat we weer mogen gaan werken. Dus wil je weer een nieuwe afspraak maken? Hoeveel weken zitten we nu? 8 weken zeker? Zitten we nu thuis en je mist gewoon je klanten. En toen bleek dus gisteravond dat we open mochten. Dus dat was wel fantastisch eigenlijk. Straks komen al mijn spullen binnen. Ik heb al mondkapjes, heb ik veiligheidsbrillen. Straks krijg ik dozen met handschoentjes. Ik krijg ontsmettingsgel. Dus de posters hangen overal op. Dus nou, dan ben ik er helemaal klaar voor. Nu mogen jullie binnenkort weer open met de bioscoop vanaf 1 juni met 30 mensen per zaal. Is dat naar de verwachting? We hadden eigenlijk meer zelf gedacht de 1,5 meter. Dus dat we in de grote zalen ook wel wat meer mensen hadden mogen plaatsen. Maar goed, dat mag vanaf 1 juli weer. Ben jij nou blij met die datum van 1 juni of had je gezegd, waar zijn we eigenlijk nu al klaar voor? Nou, we hadden gehoopt dat het ietsje eerder zou zijn. En dat had ook gekund, want we zijn echt heel hard bezig en we zijn er bijna klaar voor. Dus wat ons betreft had het iets eerder gemogen. Maar ja goed, we zijn sowieso wel blij dat we een datum hebben. Blije reacties dus bij de schoonheidsspecialisten en de bios, maar minder bij de recreatieondernemers. De beperking op vakantieparken en campings gaat er wellicht pas 1 juli af. En dat vinden de recreatieondernemers veel te laat. 1 juli is heel laat. Het seizoen is natuurlijk al, Pasen is alweer voorbij. Hemelvaart, Pinksteren komen er hard aan. Ik denk wel dat er sommige collega's misschien wel toch wel een beetje moeten huilen, ja. Als jij nu in Zeeland een camping hebt met alleen toeristische plaatsen, zonder eigen sanitair, dan ben je dus helemaal nog gesloten. Na 2 maanden thuisonderwijs gaan basisscholen maandag weer van start. De afgelopen 2 weken is hard gewerkt om de RIVM-maatregelen toe te passen in de praktijk. Maar hoe gaat het nieuwe lesgeven er in de praktijk eigenlijk uitzien? Dit is het lokaal van groep 8 van meester Kevin. In de klas is er nu meer ruimte voor de docent en wordt er veel aandacht besteed aan hygiëne. De groep is in 2 gesplitst, in een A- en een B-groep. Elke dag komt de helft van de klas naar school voor een hele lesdag.
Alleen ja, het zijn dubbele lessen en ik ga ook alle lessen 2 keer geven. Een keer op de maandag en een keer op de dinsdag. Ook de school binnenkomen wordt anders, want ouders mogen niet het schoolplein op en iedere klas heeft nu zijn eigen ingang. Zelfs nooduitgangen worden bij het mozaïek gebruikt. Het zijn allemaal aanpassingen om groepen maar zoveel mogelijk te scheiden. En zo zijn er nog tientallen nieuwe regeltjes om maar voldoende afstand te houden. Ja, dat verlangt veel van de kinderen, maar ook van de leerkrachten. Zeker in een groep 1-2 is dat best wel een lastig iets, want een kind wat valt wil getroost worden. En dat heb je zelf als leerkracht ook. Ja, weet je laat een kind niet daar zitten en huilen en laat maar, want ik mag er niet aankomen. De eerste dagen zullen dan ook vooral in het teken staan van gewenning. Want wat de regeltjes in de praktijk allemaal betekenen is pas vanaf maandag te zien. Na 7 weken thuisles staan in ieder geval veel leerlingen weer te springen om naar school te gaan. Ja, ze zijn blij dat ze kunnen, dat ze weer mogen, dat ze elkaar weer gaan zien. Maar het is ook spannend. CPOZ, de Coöperatie voor het Zeeuwse Primair Onderwijs, verwacht dat maandag ongeveer 7% van de leraren niet naar school komt, omdat de leraren in een risicogroep vallen. Ook is er een tiental leraren bang om weer aan het werk te gaan. Met die leraren gaan de scholen een gesprek aan, maar ze worden niet gedwongen om alsnog naar school te komen. Het Rijk komt niet over de brug met geld voor de aanpassing van de op- en afritten op de A58 bij Kruiningen. De provincie wil de op- en afritten daar opnieuw aanleggen en veiliger maken en had het Rijk om een bijdrage gevraagd. Gedeputeerde Harry van der Maas is zeer teleurgesteld over het besluit. Van der Maas gaat kijken of hij het Rijk niet alsnog zover kan krijgen om mee te betalen. In Zeeland zwemmen de meeste soorten vis van heel Nederland. Dat blijkt uit een 7 jaar lange inventarisatie door vele vrijwilligers. Alle vissen, maar liefst 177 soorten, zijn gebundeld in de visatlas van Zeeland. Dat komt doordat we heel gevarieerd water hebben. We hebben zoutwater, we hebben brakwater, we hebben zoetwater. En we zijn heel erg verbonden met het rivierensysteem. Zowel de Schelde als de Rijn, mondendeels uit in Zeeland. Dus heel veel trekvissen heb je. Je hebt vissen van de zee, van de oceaan, de zwervers. De visatlas staat vol met foto's en feiten van alle vissen die hier rondzwemmen. Ja, dat is voor een hele brede doelgroep. Zowel voor de sportvisser als de duiker, als de ambtenaar die met vis bezig is, als ecologe. Gedeputeerde Anita Pijpeling kreeg het eerste exemplaar van de visatlas overhandigd op een veilige 1,5 meter afstand uiteraard. En zo zijn we weer bij zaterdag en helemaal bijgepraat. Voor het actuele nieuws kunt u natuurlijk ook altijd terecht op onze site omroepzeeland.nl. En voor nu nog een fijne avond.